Oors als thema om uit te schreeuwen en oors als cultureel verschil tussen twee woorden. Daar hebben we het joen om tafel over. Want oors is het thema van de Frieske verhalenwedstrijd van dit jaar. Gerbrug van der Meer die hoopt op een explosie om inspiratie van jou thuisderen. Ja, en Hilde Boesjes die mat deze dagen haar woudagemaal aanstaan om de NOS voor een uitsturing over de wettersneedramp van 100 Ilien. Ja, waar weet het al hier net meer? Nou, wij aan tafel denk ik net. Goeiem, dit is Bient op de dag dat onrandings in Keulen net alleenig liedje te staan. Het blijkt dat ik in Malmö en jij er al in Stockholm vooral die lastig vallen binnen door groepen boetenloze man. Na Duitsland ligt nu ook de Zweedse politie onder vuur. Ook daar zouden jonge vrouwen zijn aangerand. Ja, dat was op een festival vorig jaar. En agenten zouden dat in de doofpot hebben gestopt. De Zweedse politie bevestigt de massale aanranding, maar ontkent dat er iets is verzwegen. Ja, dit wie juster. Nieuwsuur, er komen heel diep meer feiten bij. Sietske de Boer, daar heeft 12 jaar lang wennen in Marokko. Hester Roes Kreun, een boekskreun, journalist. Dus wij toch het was witte wollen hoe dat nou zit, maar die culturele verschillen van de jongens waarvan zijn we dat ze dit doen en nou ja, in Nederland dan maar we daar vregen. Als dit zijn nog juist, hè? Ik bedoel, juist kwam dat nijs bij dat het dan ik in Zweden wie. Wat schrikt er dan van als dat juist? Ja, daar schrik ik zeker van natuurlijk, want het zijn schokkende feiten. Als vrouwen massaal onvallen worden en onranden worden, dat is heel schokkend voor die vrouwen zelf. Tegelijk vind ik dat het nog heel soort onduidelijk is wie het precies dient hebben. Binnen het inderdaad vluchtelingen, dat zijn het, of binnen het orenmeesken. Bijvoorbeeld, ik heb dat in een stroom vluchtelingen vanuit Syrië komen ik bijvoorbeeld jonge jongens uit Marokko en Algerije mee. De grenzen voor West-Europa binnen Iepen. Dus er kan van alles binnenkomen. Dus het is net sissend, zolang het er net precies duidelijk is wie de daders binnen, kiest net een verhaal ophing je eigenlijk van nou, die en die hebben dient en dat met ze leren om het te verhoren. Maar dat is wel wat je nou dus jaren, hè? Ik in de media, social media, al die mensen die toch ik wel benauwd binnen. Buus op redactie, vooral die zeggen, ja, ik heb een dochter. Kind die let er nog wel. Hoe het zien hier in de meerskip zaten we die kinderen in Nederland. Wel nou, op stritten in een kwart jurkje Big Leaks of neem maar op. Begrijp je dat? Ik begreep die angst en die ongerustheid, die begreep ik zeker. Ja. Maar kun je direct vanuit je ervaring dat je weet hoe dat werkt in de Arabische wereld, maar eventueel het respect voor vrouwen, wat kun je erover vertellen? Is het een gegronde angst? Nou, deels een angst en deels ik een verantwoordelijkheid. Ik voor de gezinnen die het nou hun dochters groot brengen tot sterke vrouwen, maar ik hopen. En er leidt natuurlijk heel veel ten grondslag hoe bij een groot worden, hoe ze opvoeden worden, wat voor wereldbeeld dat ze maar krijgen, hoe ze het Mali en vrouwen onderzoeken. En wat dat betreft is er wel een verschil, een gradueel verschil tussen bijvoorbeeld Marokko en nou ja, bij u in West-Europa. Over het algemeen vieren wij ons bijen op, ons dochters op als zelfstandige individuen die hun eigen beslissingen maken kunnen in het leven. Daar in Marokko bijvoorbeeld is de strijd nog heel erg van vrouwen om zelfstandig wezen te kunnen, om net ondergeschikt te wezen aan hun heid, aan hun man, aan hun zoon. Want dat ben ze nou. Aan hun broer. Het is voor vrouwen heel erg moeilijk om van zichzelf te wezen. Dat is de strijd die ze daar vieren. En daar jet ik bij. De strijd om de stritten op te kennen als vrij individu. Want dat is de openbare ruimte, de publieke ruimte. Dat met vrouwen die daar nog volle meer veroveren als jaren. Ja, maar dan wil ik eigenlijk even naar dit keer dan hoe vrouwen. Ik wil eigenlijk hebben hoe die man die je dan massaal al hier binnen, waar van tevoren al hoe zijn wat. Nou, dit zijn de verkrachters die binnenkomen. Ja. Dat zijn net elke niet gelukkig. Nee. Dan komt het echt nog voor uit. Even naar Jimte aan tafel. Je met het echt al is jongen. Hoe zit je dan nou? Ik bedoel, mensen roepen dat en dan gebeurt het echt nog. Ben je al benauwd voor, nou ja, dat ze u zijn net respecteren, kennen? Ja, ik vind het vierste grutacht van ze en bij. Dat vind ik lastig. Ik zei ze krijg ik wat speelt het wel, hè? Ja, zeker, het speelt het. En ik zei ze krijg ik zendij. Ik ben voor een paar leelijk. Heel leelijk zelfs. Van hoe ze dat in een holle krijgen om dat te doen. Ja.
En tegelijk denk ik van, wij hebben gewoon als meerskip een verantwoordelijkheid om misschien ik te leren van als mannen en vrouwen likwaardig naast elkaar bestaan kunnen, dat voor de vrouwen heel mooi is. En was toch zei dat wij daar misschien verder in binnen. Maar voor de mannen krijgt ze goed. Het is toch volle mooier als het likwaardig. Maar dat is een soort van hoop dat die jongens dat oppikken. Maar kun je dat verwachten? Dan is goed dat ze vrouwen respecteren. Is dat zo? Witte Marokkaanse jongeren Absoluut, of jongens die uit tuurlijk. Syrië komen, uit Afghanistan, wezen misschien nog nooit een vrouw bleertjoen. Ze respecteren hun mem, ze respecteren hun zusters tot op zekere hoogte. Natuurlijk ben er altijd uitwassen. Maar ze weten heel goed wat de normen binnen. Ja. En als westerse vrouwen vallen wij boeten hun normen als ze hier binnen en ze benaderen u soms op een manier die wij schokkend vinden, maar die overschrijden lieke goed hun eigen grenzen. Dat weet ze heel goed. Maar als je dit nou vertellen aan een vrouw die het onderhanden is, die zegt ja, daar heb ik wel. Daar is niks aan. Nee, precies. Nee. Dus wat ik zeg wel is, het debat, het gaat net zozeer wat mij betreft in culturen van tussen het Westen en de islam of het Westen en de Arabische wereld. Het zou volle meer weer gemmutten tussen mannen en vrouwen. Want dan heeft ik aansluiting als vrouwen hier, maar vrouwen in de Arabische landen. Maar hebben wij daar in die periode tijd voor de verlichting die wij mooi maken in Europa, die het in het West? Nog net, maar die is een gaande. Er is een strijd gaande. Dat gaat al je net vanzelf. Maar je zegt wel dat de partijen komen zien hoe te staan. Ik bedoel, als de beelden van Duitsland, maar extreem rechts, de boetelanders. Dat vind ik dus een deel van de schok. De schok is net alleen nog dat vrouwen onranden binnen, massaal. En dat het volgens mij georchestreerd is, georganiseerd is. Een deel van de schok is hoe het ermee omgegaan is door de Duitse politie of de Zweedse politie. Dat die dat kennelijk in omvang in elk geval net echt serieus genomen hebben. Dat is schokkend voor de slachtoffers. Ja. Dus daar ben ik lieke goed aan uw kant. Ben de sterke van litten. Zien die vrouwen. Maar wij zullen dat je joent net oplossen op tafel. Maar je weet wel hoe je die jongens raadje kennen. Eventueel. Is dat dan zo van op het moment dat je Nederland binnenkomt of Duitsland binnenkomt, dan mag je maar onderkennen dat dit uw weer binnen en dan mag je onthouden. Het is gewoon criminaliteit, de beroving en aanranding is strafbaar, punt. Het is in Marokko lieke goed strafbare zeren. En dus mensen die dat doen, moeten weten dat ze straft worden. Maar heeft het niks met de respect voor de vrouw te maken? Tuurlijk wel. Maar het is een daad die het net mooi. Dus dat met uitstraft worden en met respect bijgebracht worden, dat ze het net weten. Maar de meeste mensen weten dat best wel. Allicht. Ja. En dan skade jou dit onder criminaliteit. En net zozeer onder cultureel verschil. Voor mij is het gewoon criminaliteit. Mensen hebben fouten maken met uitstraft worden. Maakt het net uit als je dan moslim binnen of Syriër of Marokkaan. Ze moeten opgespoord worden. We moeten precies weten wie te dient het. En die moeten voor het gerucht komen. Mooi. Dat is mij duidelijk. Nou, dan sluiten we dit verhaal bij. Toch nog een beetje hoop. Ja, we moeten iets best doen. Ja. En daar lieke goed is hier, natuurlijk. Oké, mooi. Wij gaan verder met het programma. Zo gaat dat hier. En als je zeggen wij wat Wout Zielstra nomineert. Want Wout Zielstra junior, dat is een talentvolle jongen. En die kan nou Ian nomineren als assistent van het talent. Liet Stipke, die persoon die het een heel soort gain op hem oerdroegen. Nou, dat weet je denk ik wel nog. Ja, morgen, dan is het de 100 jaar dat er een stormvloed raasde over Nederland en zwaar een wettersneed onder Zuiderzee. Voor de NOS is dat reden om nou 100 jaar later dus een speciaal programma. Vanuit het Woudegemaal waarom te zien op die ramp, heel de boesjes. Daar moesten ze dus als directeur nou krijg eventjes uit het Woudegemaal. Ik zie foto's van al die mensen bekende NOS'ers al bij hem, hè? Ja. Bist of toch echt wel weer heel grutskop dat ze bij hem komen? Ja, absoluut. Het is voor mij en voor u als wetenschap ik nogmaals de bevestiging dat u gemaal zien wordt als het icoon in Nederland van de altijd terug in de strijd van de meest gekend wetter. En wij staan natuurlijk ook op de UNESCO-lijst vanwege dat feit. Wij worden zien als een sublieme technische oplossing in die tijd, in die strijd.
En ja, het feit dat de NOS dan kiest om dat programma 100 jaar droge voeten bij u op te nemen, ja, daar ben ik grutskop. Ja, we hebben een foto zien van die mooi Dionne Staks in, daar is ze. Nou, want die doet nu al dus al opnames, heel leuk. En morgen is dan de live-uitsturing. Ja, leuk. Ja, dus daar maak je even mooi op een foto natuurlijk. Zeg je allemaal. Mooi nice. Hey, zullen we even naar die Nootje Section tag in? Want wist je ervan, Gebrug? Nee? Nootje Section, daar 53 weten we al hier. Nou, die in het Oerpolder, die heb ik lezen. Dus wat is het, 1824. Ja. Nootje Section, we vonden wat beelden. Nou, vertel maar even wat er in Friesland gebeurt. Ja. Dus in feite is het zo dat in Friesland wij redelijk sparren binnen. Maar die oerstroming, de grootste klappen en de ramp is eigenlijk bad aan de orenkant van de Zuiderzee. Medemblik en met name Marken. Het fors te leien hadden binnen een hoop mensen verdronken. Tot kampen ontdaan het skiën bracht en... Ja, het weer wet is Noordramp. Ja. Het is exact 100 jaar lien. En het is mogelijk net de grootste, want het is daarna binnen nog meer rampen bad. Maar het is wel de aanleiding geweest om te zeggen van jongens, er moet wat barren. Die Zuiderzee die moet tempt worden. En het is de directe aanleiding geweest om de Oostlied te bouwen. En het Woudegemaal dan? Het Woudegemaal, dat besluit wie al nam. Oh. Dus wij Friesen binnen wat dat betreft altijd wel vrij voorlijk. Ik op het gebied van wetterbewustwording, ik nou in deze tijd. Maar de beslissing om het Woudegemaal te bouwen wie al nam in Jochentje Tretjen, definitief. En in Jochentje Viefjen is nog een keer besloten op advies van Provinciale Waterstaat om het wat dichter bij de Lemmer te zetten. Bij een oude dikdroogbraak overigens, bij de Ter Oelsterkolk, die er nog steeds zit. En daar is het Woudegemaal naast gebouwd. Dus het is eigenlijk wel een heel historische plak waar we staan. En natuurlijk het Friesland, ik ongelooflijk te krijgen hebben met gruttere en lietsere rampen. Ja, want hadden we nog wat verder ronddoeken in de tijd heen. Dan hier is 1881. Ja. Daar is er zelf nog even voor op paard op de Lemmer. Er zijn nog plaatsjes te zien van hoe heeg het wet is. Wat is daarvan bekend? Ja, in 1881 is er een forse overstroming geweest en een dikdroogbraak. En het wetter stond op een gegeven moment een dikke meter heeg. In Hartje Lemmer. En er is nog een gedenkplaatsje van. En dat zit in Andringa-Staten, Hartje Lemmer. Vlakbij de Wildemos, ik maar zeggen, want dat weet iedereen in de Lemmer hoor. Andringa-Staten, waar vroeger de ABN AMRO-bank is, daar zit een gedenkplaatsje in. Hoe heeg had het zeewetter doestong in het centrum van uw plak. Ja. En dat is een van de rampen. En het gebeurde gewoon regelmatig. En het gebeurde dat een hele hoop mensen hun hele hebben en horen kwijt wie in die jochentje eeuw, mijn naam, eind jochentje eeuw, begin 20e eeuw. Wie dat nog aan de orde van de dag. Ja. Mijn heid wennen aan de Nije Diek. En die heeft wel verteld dat er het zeewetter gewoon jade. En dat kwam ik. En het was gewoon normaal. Dat en dan moesten ze dan een soort van Bangladesh weer opnieuw beginnen of zo? Ja, en dan weer met name kerken in die tijd belangrijk. En verenigingsgebouwen, daar werden de mensen opvangen. En men wie er voor elkaar. Dus natuurlijk wel wat van saamhorigheid natuurlijk in gemeenschappen. Nou, dan weet je dat gebeurd is. Hè? En dan ben je 100 jaar verder. En dan zitten we eigenlijk nog weer met diezelfde problematiek. Ja. Want het wetter komt omheen. Ja. En de NOS die neemt de ziekte naar droge voeten. Ja. Weet je al een beetje wat zij... zullen oer de toekomst? Want ik bedoel, wat moet er nog meer gebeuren? Ja, het is nou met name denk ik heel belangrijk dat wij in Nederland ons bewust worden van het wetter. En bewust worden van het feit dat wij onder de zeespiegel ween. Als wij op het Woudegemaal mensen uit het buitenland krijgen, dan staan ze werkelijk versteld van het feit dat wij door het te leven achter dieken van 2 meter heeg. Wij weten net beter. Wij weten dat wij de kennis en de kunde hebben. En wij weten net beter dan dat als er in de wereld wat gebeurt, dat ze roepen van bring in the Dutch. Ja. Maar we vinden het haast een beetje te gewoon.
En dit soort programma's zijn er eigenlijk voor een mensen ervan bewust te maken van jongens, zo gewoon is het eigenlijk net, de situatie waarin wij leven. En we zullen heel bewust maar dat wetter omgaan moeten. We weten al dat het wetter fantastisch is en dat het heel leuk is. Wat die de zware hoor? Er zit ik in een bepaalde dreiging is. Nou, ik voel me eigenlijk wel heel veilig, moet ik die eerlijk zeggen. Ja? En ik weet wat er dienen wordt, maar hoe meer als ik weet hoe het wetter en het wetter beheren, hoe meer ik wel eens denk van ja, jongens, dit moeten meer mensen weten. Ja. En wij moeten jonge mensen hebben die haar en ervan bewust binnen en die straks hun rol pakken in het goed omgaan met het wetter. Ja. En ik ben er heel grutsk op dat in ons gemaal. Ik steen op die foto met Diane's tax bij Kijk op de Dijk. Dat wij vanuit het beziekencentrum meestal ik bewust meidje kennen van het belang van dieken. En dat we daar op postje moeten. En dat we dat wetter beheren moeten. Dat we zuinig wezen moeten op alles wat we hebben. Ja. Nou, een mooie afsluiter. De uitzending is morgen om 9:15 op NPO 2. Wist dan ik nog te zien of net? Nee, de slimste mens. Oh, nee, de slimste. Nou, laten we dan de toekste wezen in de vraag, met het zinhouden van het wetter. Bedankt. Ja. Ja, de kantinejuffrouw of de mem die de sokken wasket of de jeugdtrainer, ze zijn alweer onmisbaar voor een sporter. Ja, van al die vrijwilligers is er nou echt nog de titel assistent van het talent op het sportgala Friesland. Dat is in februari. En in Bient nomineren 4 echte talenten nou haar assistent. Ik ben Wout Zielstra junior en ik ben Nederlands kampioen koelstiert en discuswerpen. Mijn doel voor volgend jaar is goed presteren op het WK junioren en voor de toekomst de Olympische Spelen. Ik wil graag mijn huid, Wout Zielstra, de sterkste van Nederland, nomineren voor assistent van het talent. Assistent van talent, dat vind ik wel een hele mooie titel. Want dat is natuurlijk heel belangrijk voor mijn carrière, dus vandaar. Nou, mijn huid is natuurlijk de belangrijkste persoon in mijn sportcarrière. Hij doet bijna alles voor me, dus financieel heel soort. Ik moest het net horen, maar hij verleerde al. Hij heeft me natuurlijk op atletiek gebracht en hij heeft bij, vooral mijn Sandau getraind en alles voor me dient. Dus zonder hem hier ik net presteren kan. Ah, zit er goed uit, zit er goed uit. Volgens mij al van Sandy hier, dat er mij ging naar wedstrijden en dat er dan zelf ik al begon te stieten. Dit is het discuswerpen, maar op de Highland Games heeft hij cool stieten. En toen begon hij al. En hij begon eigenlijk direct op atletiek. Hoorst hem? De beste van Nederland, dat weet ik. Dat kent nou, de beste van Nederland, maar ja, in de wereld. Daar jij kan wel op praten. Europa, wereld. Nou ja, dat weet ik zelf hoor. Dan kost heel wat gin. En dan is er maar één methode. Ja, dat is keihard je best doen. Zit je mooi. Span die maar. Zie je best nog steeds echt. Oh, maximaal. Zo lang mogelijk beter. Je riekt net een brekker op zijn nominering. Dat die jongen even zei van, dat wel wat van me. Ja, dat vind ik wel mooi. Ja, dat doet wel wat dat je genomineerd wordt. Dus zelf voor zo'n grote beer. Zorg eventjes op sportgalafriesland.nl en dan kun je zelf ook eventjes de assistent nomineren. En denk erom, het hoeft echt net een topatleet te wezen die dit doet. Amateursporters die hebben natuurlijk een heel het meest knedig. Dat ken ik. Dus die koffiejuffen of de mem die het sokken doet, jou ze op. En dan kun je een mooi verhaal daaruit hellen. Want dat zullen we nou ook doen. Nou, de verhaal, Frieske verhaal. Want daar zullen we nou op ziek. Want de 4e editie van de verhalenwedstrijd die stiert te beginnen. Gabriel van der Meer, de mooiste aantrap bij ons. Zelf van het Duiblad, maar dat is in het soort van consortium dat Frieske ambitie op Krikkemat in de verhaal. Ja. Vliegen hier trouwens, mag ik echt even zeggen, net nergens om. Dat wie bijzonder. Vond ik echt heel mooi. Er zullen aanstaan nog een fragmentje ervan zien, maar daar kwamen heel wat bob, hè? Er kwamen mooie dingen naar voren.
Dat bedoel je door de film? Ja, ik ken hoe de film die maakt is, maar vooral het stuk wat de drie nomineerden die toen uitkwamen. Ja, zeker. Ja. Hoog niveau. Ja. En nou, wat zullen we nou beleven? Ik doe net heel door de uittrap, Roelof. Want vanmorgen om kwartier van zo'n via Anne Popkema op van televisie dan, op televisie. Ja, voor de radio. En Annemarije Blom van het Zedin, het vanmiddag ik al aan het praten wist hoe deze Skrouwswedstrijd. Via Rielien kwam het Skrouwsboen bij het Fries Dagblad maar de vraag of ik wat te geren dwan kunnen zonen. Ja, en toen zei ik van misschien keer wat mij het kwart verhaal dwan. Want dat is eigenlijk wel, het kwart verhaal dat rent al 20 jaar mee met het Fries Dagblad. Alle weekenden hebben wij een kwart verhaal in het Fries Dagblad staan. Nou, het Fries Skrouwsboen zei leuk, we organiseren een verhalenwedstrijd met kwart verhalen. En die binnen ingestuurd. En na 2 jaar toen zei Omroep Friesland, wij wil ik meedoen. Nou, daar wist het verhaal. Dat we heel mooi gebruik maken van elkaars kwaliteiten. De verhalen de winnende verhalen worden altijd printen in het Fries Dagblad. Maar dat het Omroep Friesland erbij kwam, konden we het ik filmen. Ja. En hebben we dus die kwarte film gehad van Janneke de Boer. Ja, zullen we daar even naar zien? Want dat wie rug daar, dan hebben we voor dadelijk de meesten denken, nou, misschien ik wil net woord schreeuwen of wol, maar ik wil dit, hè. Rugdij, een bijzonder verhaal over de oorlog. Hè. En dit is er dus uit de filmkamer. Mijn vingers klam je haar uit alle macht om het meubilair. De squadderkast shit los en de rookstilte glijdt. Maar dan, onverwachte stiepen van een doorpost. Maar alles wat ik in me ha, hoor ik het gezien vast. Hier doe, akelige moffe hoer. Nee, een ielige haan shit mijn kant uit en kwam mijn duist op mijn kaak te lanen. Ja, en nog volle meer. 20 minuten lang het verhaal uitbeelden van zo'n 174 woorden. Heel knap. We hebben ook maar Janneke bellen, Janneke de Boer die dit woont. Dat heeft een flinke stimulans gebracht. Ze heeft zelf nou haar eerste bennenboek brengt ze haast uit, of is al uit. Schreeuwt ik een heel soort, dus die heeft echt een boost gekregen. Zullen we nou even dit hier, waar de mensen nog vonden, maar het eerste thema Big Leagues? Ja. Oors. Nou, dit kwam wel even het aan. Als we het zeg maar, ze kregen hier naar Oer-Köln en zo. Dat het thema weer laatste kans. En gaat over een vrouw die dementeert en weer omschut op haar leven. Dit hier is Oors het thema. En je hebt er al je beelden van Gisbert Japix. Want dit jaar is het trouwens 50 jaar geleden dat Gisbert Japix verstoor. En dat we het viert in Friesland, maar al je activiteiten. En daar wonen wij, zeg maar, als organisaties dus bij ons sluiten. En Gisbert Japix, wie een squalmaster, wasjonger, maar ik dichter in Balzet. En die wie eigenlijk de eerste die het Friesk weer hanteren in zijn teksten, nadat het een 50, 60 jaar gewoon heel net meer schreeuwen weer. Nou, dat is bijzonder. Van waarom heeft die man dat dienen? En het feit dat hij hem zeg maar oors opstelde als oors krauwers, maken dat wij kwamen bij het thema oors. Ja. Komt het bij Big Leagues nou? Heeft al even een dream west hoe een stuk? Dan is het mooi schreeuwen, maar heeft al dat mag komen bij journalisten en schreeuwers. Ja, nou, ik ben een redacteur. Ik schreeuw een heel soort van de kranten, maar ik schreeuw geen fictie. Als ik nou een oors denk, dan denk ik, als het over vreest van Westhoest door schreeuwen, dat van Köln zit mij heel heeg. Ja. En over Fradi en Mali en het verschil, dat je oors binnen en ben je en hoe de likweerdig hiet. Ik wil, dat zei ik wil best oors daar, maar best likweerdig. Maar de kist vanzelfs een verhaal schreeuw over een vakantie die spant is en die het heel oors verroon. Verschillen tussen mensen en gelukkig. Het licht vochtig maatje als het was. Ja, en is het al wat anders? Dat is nou, ik dacht direct oors als oors, maar dat ben ik zelf graag, oors als oors. En de kist van alle kanten. Ja. Kist de dingen maar betinken. Ja, inderdaad, kist het ook cultuurverschillen hebben of verwachtingen inderdaad die het oors rennen. Ja.
Ja, dat kan alle kanten op. En dit is echt een thema waar dus mensen helemaal op los gaan kunnen. Want we moeten eigenlijk al haast even afsluiten. Er zit nou echt een jongere inschrijving bij hen. Jeugd kan echt maar van. Die krijgen nog workshops. Ja, daar hebben we nog eventjes wat over zeggen, want dat is wel heel aardig. Terug het zeedin is de focus nou ook nog meer op de jonge Rijnkaam. Lida Dijkstra die gaat naar Trijskwaan in Friesland daar om daar een workshop te gaan. Burgum, Koude en Wommels. Omdat dat kwam binnen die een heel soort kandidaten Fries ik lever vaak. Maar wat ik heel aardig is dat Koos Tiemersma, die het de Gisbert Japiksprijs won, verliezen hier, die zal een workshop houden voor volwassenen, dus maar boven de 18. Ja. En middags is Lida Dijkstra dus kwam. Jongens is Koos Tiemersma in de cafés daar. En zullen een jong de techniek van het kwarte verhaal bijbrengen. 174 wudden. 174 wudden. En dan kunnen ze los. Ja, nou, ik dank je voor deze uitraap op televisie. Ik zal nog even zeggen dat het dus echt is, als je dan winnen, dan wordt je verhaal ik verfilmen. Dat is dan je weer te zien in Bient. Hartstikke mooi, maar had je er een serie van. Ik geloof voor 1 maart alles opsturen naar het adres wat naar onderaan in beeld komt. En dan wordt het in april bekendmaken en dan in juni is de serie te zien. Nou, ik heb een heel soort verteld. Dit weer het voor Joen. Ik dank je hem hartelijk voor je komst hier. Prachtig, bedankt voor het verhaal. Ik dank je hem voor het zien. En nog een hele mooie Joen trouwens. Dag. Ring, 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 ring. Hallo? Moon in Bient. Dan zorgen we bij de verhuizing van Bisten in Emmen. En moon de grutsten die er binnen. Waar wie dat? Mooi machine.